Laat hem maar. Ik film gewoon die mensen. Ja, je weet al wat je aan het doen bent.
dat weet je al. Je gaat niet. Pardon. Daar zit dan ook de uitslag op het grote scherm, 7,56 voor Damien Velten. Daarmee dus eerste 7. Die zijn helemaal gek, jongen. Ik ben nog steeds aan het filmen. Fuck. What the hell?